belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Begin volgende maand wordt de license fee voor internationale transacties verhoogd. Dat betekent dat bedrijven of mensen die goederen kopen in het buitenland daarvoor meer moeten betalen. Ook wordt het duurder om geld naar het buitenland te zenden vanuit Curaçao. Met de verhoging van de license fee moet er 270 miljoen terugbetaald worden aan een centrale bank. Die hebben dat bedrag in de afgelopen 7 jaar uitgegeven om de Girobank nog in leven te houden. Nu blijkt dat de Girobank niet verkocht kan worden, moet de Curaçaose regering dit geld terugbetalen. Statenlid voor de PAR, Yasser El Ayoubi, heeft gisteravond officieel aangekondigd dat hij uit de PAR stapt. Hij geeft zijn zetel terug aan de partij. Vorige week meldde Extra al dat El Ayoubi van plan was om op te stappen. Eerder had hij al laten weten geen interesse te hebben om op de komende verkiezingslijst van de PAR te staan. Zodra het duidelijk is wie hem kan opvolgen, trekt El Ayoubi zich naar eigen zeggen terug. Hij laat in een verklaring weten dat hij wil dat zijn vertrek uit de politiek zo harmonieus mogelijk moet verlopen. En regeringspartij MAN heeft al een nieuwe parlementariër. Sinds vanochtend keerde Yves Koop terug in het parlement. Hij vervangt Elsa Roosendaal, die vorige week bekend maakte dat ze haar zetel inleverde aan de partij en opstapte. Yves Koop verving tijdens deze regeerperiode al enige tijd Giselle McWilliam als parlementariër. Dat was op het moment dat zij de functie van minister van Economische Ontwikkeling vervulde. Een hoofd van de inspectie van het ministerie van Economische Ontwikkeling, Ronnie Cornelis, slaat alarm. Hij zei gisteren dat het gedrag van sommige ondernemers niet goed is. In de afgelopen periode zijn er veel controles uitgevoerd, onder meer bij horecagelegenheden, maar ook bij minimarkets. En daaruit kwam naar voren dat er bij veel zaken toch illegaal alcohol wordt verkocht. Volgens Cornelis is het een schande dat de ondernemers niet hun verantwoordelijkheid nemen. Hij gaf tegelijkertijd aan dat er ook de komende periode veel zal worden gecontroleerd. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Curaçao verlengt de geldende coronamaatregelen tot 11 januari volgend jaar. En dat betekent dat er ook tijdens kerst en oud en nieuw een avondklok geldt vanaf 9 uur 's avonds tot 4:30 's ochtends en een alcoholverbod in restaurants, bars en openbare ruimtes. Dat heeft minister-president Ruggenaat gisteren bekendgemaakt. Zoals bekend werd op Curaçao 3 weken geleden een reeks strengere maatregelen afgekondigd vanwege een flinke stijging van het aantal coronabesmettingen. Er is al meer dan een week sprake van een daling, maar toch vindt de overheid het niet verantwoord om nu de maatregelen te versoepelen. Pueblo Soberano vraagt mensen die geïnteresseerd zijn in politiek en de verbetering van het land zich aan te melden om op de lijst voor de komende parlementsverkiezingen te staan. Men kan zich inschrijven tussen 17 december en 5 januari. Alle namen zullen grondig worden gescreend door een onafhankelijke commissie. Dat heeft partijleider Ben Whiteman bekendgemaakt.
Het is nog niet bekend waar Jurickson Profar zijn carrière zal vervolgen, maar er is veel interesse in Amerika voor de Curaçaose honkballer. Zo hebben de San Diego Padres en de Kansas City Royals al hun interesse getoond in Profar, die in 2020 een goed jaar gespeeld heeft. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.